Welkom bij RTV Scheldemond, bij het programma Scheldemondig. In deze aflevering het volgende. Je gaat op vakantie in Nederland, kom bijvoorbeeld ergens aan de rand van de Veluwe, het Veluwemeer Elburg. Dan zie je een bootje liggen, een reddingsboot. Nostalgie. En je koopt dat bootje. Dat is gast 1. Gast 2. Je had al lang lekker rustig aan de wal kunnen zitten. Je hebt daarvoor jarenlang alle wereldzeeën bevaren. Maar nogmaals, niet achter de geraniums. Op 79-jarige leeftijd toch iedere keer weer die zee. Terug naar die zee. 2 speciale gasten. Vanavond Danny Dieleman en Kees van den Broek. Danny en Kees, in het voorgesprek hebben we al afgesproken. We communiceren het makkelijkste wanneer we dat gewoon in de eigen streektaal doen. Onze moedertaal. Ja. Hè, dus bij deze, ja, normaal zou je zeggen, we gaan van tof, hè, bij je start. Ja, ik weet niet wat het is. We gaan de hort op of ja, varen. Kees, hoe zeg je dat? Ja. In scheepvaart. We zien wij. We zien wij, hè? Goed zo. Ja, waar het over gaat, dat bootje. Danny, ja. Eventjes je beroep. Ik doe marketing voor de kozijnengroothandel. En je bent ook nog jaren werkzaam geweest? Altijd, ik heb ook nog een bedrijfje in audioapparatuur. En dat is toch ja, dat is een liefde die altijd blijft. Hè? Die altijd blijft, ja. Ja. Hoe kom je er dan bij? Kijk, dat iemand postzegels gaat verzamelen of wat dan ook. Maar ik zei in de aankondiging al, dan koop je een bootje. Ja, niet in een speelgoedwinkel in Dinkeltoy. Nee. Je koopt een reddingsboot. Ja. Mensen moeten wat doen, hè, als je al de postzegels al hebt, zeg maar. Nee, het is echt zo gekomen. Ik heb hem zien liggen op vakantie. En je verwacht eigenlijk niet dat een reddingsboot te koop ligt. En dat is ook niet gebruikelijk. Normaal gezien gaat een reddingsboot naar een andere reddingsmaatschappij als eerste. En daarna komt iemand die binnen de reddingmaatschappij werkt. Die had de kans om hem te kopen. Ja. Dus we waren op vakantie in de buurt van Elburg en daar lag de Carlot te koop. Ja, we hebben het over het bootje, dus de reddingsboot, de Carlot. Ja. Die ligt nu in Terneuzen. Ja, en die is eigendom van de stichting Carlot. Van de stichting, dus je hebt hem niet alleen gekocht. Nee. Of je dat kunt trekken? Natuurlijk niet. Nee. Goed, we hadden het uitgebreid over die Carlot die in Terneuzen ligt. De mensen van deze kant in Bresjes doet hij ook af en toe regelmatig een keer aanmeren. Daar komen we straks nog op. Maar zo'n bootje moet gaan varen en dat doe je met een aantal vrijwilligers. Maar ja, daar in heel land rood. Er moet echt kundige mensen om met dat ding te kunnen varen. Ja, een mix. En dat is het leukste. Ja. We hebben een stuk of 25 vrijwilligers. Een gedeelte die komt echt uit scheepvaart, binnenvaart, zeevaart, sluizen, Rijkswaterstaat, die richting. Maar we hebben ook mensen die komen echt van het land en die hebben altijd al willen varen. Zo van, nou, hoe kan dat nu? Ja, dan kan je op de Carlot terecht. Ja, dan kun je op de Carlot terecht. Ja. Maar goed, een beetje ervaring natuurlijk op zo'n schip, dat kan ik wel. Nee. Dan heb ik het over de schip, ja, een beetje de schipper toch wel van de Carlot, Kees. Ja, nou ja, een van de eerste toch, laat me dat een van de eerste. Maar ik kom daar even op terug. Deze opname die we maar eerder willen maken. Maar toen je die plotseling weggeroepen, maar je bent straks 79 jaar. Ja. Ik zei al, alle wereld zijn bevaren. Ja. Maar toen je afbelde, klonk er niks van teleurstelling. Maar je zegt, Piet, ik moet helaas afzeggen. Want, en dan had je een behoorlijke klus voor hem uit met die laatste storm of zo. Maar ik kon zo'n idee van, hij mag zijn speeltuin weer in. Hè? Wat is dat? Ja, die Juliette D. die was daar op drift gegaan een paar weken geleden. En dat schip is geborgen door Multraschip en Smit Lloyd. Ja. En daar hebben ze binnengebracht. En wij zijn er dan met een bergingsschip naartoe gegaan. Maar je varen zo op afroepkracht nog? Ja, maar de Multra Salvor 4, dat is de oude Deurlo van de tak uit Vlissingen.
En die gebruiken we nu als bergingsschip. En dat is een heel professioneel bergingsschip. Ja. Maar dat is iedere keer weer genieten voor je. Ja, weg kan. Ja, dat is het einde van mijn loopbaan. Een heel mooi einde. Ja. Goed. Maar, en dan de Carlot, hè? De natuurlijk. Moest er veel aan opgeknapt worden aan die boot? Nee, eigenlijk niet. De Carlot komt van de KNRM. Nou, dat is zoiets als een brandweerauto, zeg maar. Die zijn vooral veel onderhouden. Ja. En er staan ook relatief weinig vaaruren op, buiten naar een ander schip pak. Een binnenvaartschip, daar staan 100 keer zoveel vaaruren op of zo, weet je wel. Dus dat... Hij is van een bijzondere klas, hè? Iets van Carlot. Het is de Carlot-klasse. Ja, dus het is een moederschip van een serie van VUF. Wat is er zo bijzonder aan dat dat een speciale klasse is? Nee, elk eerste schip in een bepaalde reeks, die klasse wordt het. Ja. En de Carlot was de eerste met een dicht stuurruit. Dus het is een zelfrichtende boot, dus als hij op zijn kop gaat, komt hij terug recht. Ja. En dit was de allereerste met een dicht stuurruit. En daar was wel heel veel discussie over, want de KNRM'ers wilden altijd in de zeelucht staan. Ja. En toen kregen ze een dicht stuurhuis, dus dan was het wel even discussie van, nou, vinden we dat wel goed of niet? Ja. Ik ken ooit zat er nog op de middelbare school, de boeken van Klaas en mees Toxopeus, van de beroemde Insulinde. Dat was de eerste boot die als zelfrichtend was, maar die had dus geen dichtstuurhuis. Nee, die mannen stonden buiten. Die stonden eigenlijk. Dus vastgestuurd. Vastgestuurd. Als die omhong, dan was dat je vast. De boot en alle Insulinde die duurde zeg maar een minuut, 1,5 minuut om terug recht te komen. Ja. En als bij de Carlotte stuur dicht is die zeg maar binnen 6 seconden terug. Binnen 6 seconden is die terug. Ja. Heb je dat ook al meegemaakt? Nee. Dat is ook nog nooit gebeurd. Nee. We hebben het nog niet uitgeprobeerd. Ik ben zo'n keer even in de geschiedenis van die Carlot gedoken. Toch heeft hij behoorlijk wat reddingen gedaan. Het is 582, meen ik, reddingen gedaan. Ja. En bij de 800 mensen... Ja, 799 redden. Ja. Wat opvallend is, er stond ook bij en 6 katten en een hond en een duffe. Het zijn ook allemaal levende wezens. Dat wordt allemaal vermeld. Ja. Dan wordt dat erbij gehouden. Ja. Maar een bijzondere redding was... iets met die naam Carlot of zoiets. Ik begrepen dat er... Ja, er zijn zelfs... er is iemand vernoemd naar de Carlot. Ja. Er zijn ooit mensen gered door de Carlot. Voor de Schelling. En die mevrouw die was zwanger. En die had toen gezegd van als het een dochter wordt, dan gaat ze Carlot heten. Toen kwam er een zoon. Maar de eerstvolgende was een dochter. En die heette inderdaad Carlot. Die is ook aan de Terneuzen geweest om mee te varen. Om mee te varen. Dus dat is wel heel leuk. Ja. En hoe oud is die dochter nou? Carlot, die is ook ongeveer 54, denk ik. 54. En aan de Terneuzen kwam dan even mee te varen. Ja. Misschien dan ook nog naar... we zien hier op film zien we dat is de Carlot van Binnen-Ut. Ja, dat is eind 60 ergens, zo te zien. Een korte golfradio waar je half de wereld mee over kan praten, zeg maar. En een radiorichtingzoeker, dat was het belangrijkste. Ja. Die staat er nou weer in, hè? Zeg maar Kees, die oude apparatuur staat er? Ja, die hebben we er weer geplaatst, ja. En dat doet u nog steeds? Ja, maar je mag dat niet meer gebruiken, nee. Je mag, nee? Nee. Die hebben veel te groot centbereik, hè. Goed, maar dan koop je zo'n boot. Ging dat om een groot bedrag? Ja, redelijk, ja. Of is dat geheim van de stichting? Dat is niet geheim, maar dat is niet van belang, zeg maar. Is niet van belang? Precies, Nee, goed, maar wij zijn een ambiculturele stichting. Dus wij zijn een algemeen nutbeogende instelling. En zo kunnen we de boot dan ook een beetje in stand houden, zeg maar. Ja. Net als meer, hè, maar krijg je ook donaties, afhankelijk van donateurs? Nee, wij hebben een paar donateurs en veel sponsoren. En wij zijn altijd nog op zoek naar mensen die zeggen van nou, wij dragen de Carlot een warm hart toe. En dat is ook het voordeel van een ambiculturele stichting, is dat je ook officieel mag schenken van de Belastingdienst. Ja.
Maar jij dat bord je niet kocht om te laten stellen laten liggen? Nee. Regelmatig erop uitvarend, Kees? Ja, we doen er wel allerlei leuke dingen mee. Wat bijvoorbeeld? Ja, havenfeesten, oefeningen, zwemwedstrijden, roeiwedstrijden en heel veel asverstrooiingen. Asverstrooien? Ja. Dat lijkt me iets bijzonders dan. Dat is ook iets bijzonders. Ja. Dat is heel persoonlijk. Ja. En het is heel mooi werk. Ja, het is heel mooi werk. En iedere asverstrooiing, dat kan je ook weer in verschillende gradaties. Het is niet altijd verstrooien op dezelfde manier. Maar iedere keer is het anders. Iedere familie is anders. Iedere rouwverwerking is anders. Ja. Dus dat, en wanneer is mijn uitvaart, dan heb je dat daar van een uitvaart. dat doen we altijd. Maar dat doen je de vrijwilligers dan zelf? Ja, daar we komt doen familie aan boord? Altijd wel ongeveer op dezelfde manier. Dat wil zeggen dat we dus aan de wal eerst even een beetje een briefing hebben met de familie. Ja. De vlag die gaat half stok, de Nederlandse vlag, zodra dus de as aan boord komt. En had een zwarte rouwvlag gaat er in de mast. En aan de wal krijgen de mensen allemaal een zwemvest aan. Ja. Dus voordat ze aan boord komen. Ja. En die familie kan die dan, stel voor, wie weet waar zijn van, dat is een bepaalde plaats en zee of wat dan ook? Dat kunnen ze kiezen. Is dat ongeveer? Of ja, ze kunnen kiezen. Kunnen ze hem nog op de meter nauwkeurig opleggen? Meestal geven ze van tevoren wel aan waar ze het ongeveer willen doen. Maar als ze aan boord komen, zeggen ze meestal specifiek waar ze de dierbaren willen uitstrooien. Ja. Die mensen die gebruik maken van de Carlot voor die asverstrooiing, zijn dat dan ook mensen die iets meer de zijn of zo? Soms wel, maar soms ook helemaal niet. Ze komen soms half uit Duitsland vandaan. Uit Duitsland? Ja, overal komen ze vandaan. Dus echt, de mensen komen. Ja, meestal hebben ze een band met de streek hier via vakantieervaringen. En dat speelt wel heel erg veel een rol. Dan willen ze specifiek op die plaats waar ze het meeste gezeten hebben aan het strand, willen ze dan daar in de buurt die as verstrooid hebben. Ja. Gebeurt het dan ook wel eens dat je gaat varen of dat je zegt van dat wordt afgesproken? Je zegt er komen mensen uit Duitsland, maar ze komen ook uit België en ik begrepen en uit Nederland. En dat je zegt van die mensen die komen aan voor die asverstrooiing, maar met de kopjes op zee, dat je zegt van... wij zeggen, we hebben een afspraak via, mag ik die naam noemen? Ja, hoor. Aqua. Die landelijke organisatie, jongens, we geven 24 uur van tevoren zeggen we, of dat het weer het toelaat. Want je krijgt onervaren mensen aan boord die met de zee zo goed als niks hebben, als alleen dat ze dus aan het strand liggen te zonnebaaien. En dat is op zo'n bootje natuurlijk nou even iets wat anders. Ja. En dus als het dan windkracht 5, 6, 7 gaat waaien, dan wil je niet dat je mensen, als je met 10 mensen wegvaart uit de haven, wil je ook weer met 10 mensen terugkomen natuurlijk. Dat is wel voorhanden. Dus dan moet je daar instructies voor geven wat en hoe. En soms moet je zeggen, dit gaat echt niet. En willen ze dan toch, dat ik ook wel meegemaakt heb, dan wordt het wel even een ander verhaal. Ja, je lacht er weer in een nat pak. Ja, daar heb je allemaal leuke ervaring mee. Kijk, als je er van tevoren zegt, jongens, het gaat niet, het is slecht. Nou ja, en het moet toch. En als ze dan helemaal daar in de haven staan, in Breskes of in Vlissingen, dan merken ze pas, dat kan wel eens serieus worden. Het is serieus. En dan zeggen ze, is het slecht buiten? Ja, het is slecht. Is het heel slecht buiten? Ja, het is heel slecht buiten. En dan wordt het een ander verhaal natuurlijk. Danny ook wel eens meegevaren op zo'n, we hoeven niet al meer als verstrooiing, maar wel eens met die boot dat je zegt van als landrots noem ik je maar even. Zo, van dat je denkt, nee. Kijk, je maakt wel mee dat er wat water overkomt en dat het heftig lijkt, zeg maar een boot als de Carlot, daar heb je wel veel vertrouwen in. Merk je op zo'n boot ook dat die daar echt voor gemaakt is? Dat het echt...
Met die laatste storm zei God, er is vast een schip in Noord, want dan zag ik in Brescia de zeemanshoop uitvaren. Ja. En die zei, ja, die jongen naar de overkant. Ja, maar die gaan ook voor het plezier varen dan oefenen? Ja, dat begreep ik, die gewoon even oefenen. Windkracht 10, windkracht 11. Ja, maar dat is mooi weer ervoor, hè? Ja, ja. Is er samenwerking tussen bijvoorbeeld de zeemanshoop en jullie ook mee oefeningen en zo? Ja. En welk opzicht dan? Nou, we zien ons terdege bewust dat we een historische reddingboot hebben. Er is heel veel samenwerking met de KNRM. Landelijk worden deze boten ook nog gebruikt als er ijsgang is. Daar hebben wij hier geen last van, maar op de Waddenzee hebben ze er een paar die gaan dan gewoon terug op het station. Ja. Als er ijsgang is, omdat er met zo'n jetboot, zo'n moderne boot, dan ijs in die daar redden ze niet. En dan staan we die oude... De oude beestjes, van stal. Ja, we zijn ook behulpzaam, hè? Oefeningen. Dat is wederzijds. Ja. Wij zijn te gebruiken voor de KNRM als een sleepoefening of een man over het boordoefening. Ook assistentie en ik begreep met zwemwedstrijden. Ook in het voorgesprek kwam even een roeiwedstrijd. En meneer net ben daar studenten tegen elkaar net als in Nederland of zo? Nee, dat is een sloeproeiwedstrijd. Wij organiseren als stichting de Breskes Terneuzen sloeproeiwedstrijd om de Kees Muller trofee. Een heel mond vol voor een heel mooi evenement. Kees Muller zei alles natuurlijk. Hè? Ja, er zijn ook mensen van de zee. Hè? Ja. Die dragen alles een warm hart toe. En de roeiwedstrijd, hoe moet ik me dat voorstellen? Is dat, dat zijn sloepen. Echte sloepen. En van oudsher komt het van de zeevaartscholen die lijfsbehoud als vak hadden. Ja, en die moesten leren roeien. Dus die hadden allemaal één of twee teams. Ja. En van origine is de Harlingen te Schellingen sloeproeierwedstrijd, de HT, dat is de grootste in Nederland. Ja. 130 sloepen varen daar aan mee. En de Carlot is vanaf de eerste HT, dat er maar met 2 boten gevaren werd, is die aanwezig geweest. Dus die band is daar en dan hebben we gezegd van dan willen we eigenlijk in Zeeuws-Vlaanderen willen we ook een roeitocht. En die willen we ook dat aan de Zeeuws-Vlaamse kant van de Schelde geroeid wordt. En die wordt dan gevaren van? Brescia naar Terneuzen. Van Brescia naar Terneuzen. Hoe lang doen ze erover, Kees? Ja, dat valt nog mee, want het gaat meestal van de vloed natuurlijk. Ja. En het is best wel een aardig eindje, maar dat is toch een uur en 3 kwartier of zo? Een uur en 3 kwartier? Ja. Hoeveel roeiers zitten er dan op zo'n sloep? Ja, tussen de 6 en 12. Ja. 6 en 12. Ja. En ook vrouwenploegen, hè? Ja, dat is heel leuk hoor. Ja. Even kijken, ik weet niet, ik meen dat er een filmpje van is van een begeleiding van die roeiwedstrijd. Het is net... dat is de Carlotte, maar kijk er nog eens even naar. Ja, je ziet de Carlotte liggen in Bresjes. Dit is in Bresjes, ja. En dat is vol vertrek van de roeirace. Dit is die roeirace. Ja. Oh, dat is te doen om te roeien, nee? Je ziet ook een heel circus waar meevaren, hele vlootschouw. We doen dat tijdens de havenfeesten. Omdat dat de havenfeesten is natuurlijk een mooi evenement om het aan vast te doen. En dan heb je alle faciliteiten. Er staan ook inderdaad nog de oude letters op. Ja, de KNZHRM. Dat was toch ook een Zuid-Hollandse reddingsmaat. Noord en Zuid. Noord en Zuid-Holland, ja. Ik weet niet of we nog roeiers in beeld gaan krijgen zo. Ja, wij varen natuurlijk als bezemboot op ons eigen evenement. Dus dat, Die Carlot, begeleiding van, stel nou voor, zeg, we kennen familiereunie en we willen een keer op zo'n reddingsboot varen. Kunnen we dan een tochtje mee zo'n boot maken? Dat kan. Dat kan, Kees. Als het maar niet meer dan 12 mensen is. 12 mensen, dus een kleine familie. Dus een kleine familie. Een kleine reunie. Ja, we hebben daar ook al hele leuke ervaringen, daar gaan we het niet over hebben. Nee. De wet op de privacy, het gaat ook nog voor de Carlot zelfs. Wij doen zomers bijvoorbeeld skyline tochten. Daar kunnen mensen vrij opstappen, normaal gezien. Het geen corona-achtige maatregelen zien.
En dan varen we een rondje door de put. En als het tijden toelaat... Dan varen we een rondje door de put. De put van Terneuzen. Ja. Nou, ik weet wel, maar ik kan me voorstellen dat er een aantal... Maar dat is mooi, dat is een vaartochtje van een uur. Van een uur. En dus dat is een beetje wat we in het algemeen doen. En als het tij goed is, dan varen we ook even naar de zeehondjes heen en weer. Ja, maar je kan natuurlijk richting Bresjes. En dan, als het dan laag water is, dan heb je daar de zeehonden zitten. Stel dat er nog mensen die aan de belangstelling voor hebben, om te zeggen van, goh, het lijkt me iets als een soort personeelsuitje, of wat ik zei, om wat voor een vrijgezellenfeestje. Fietsclub hebben we ook Fietsclub? Ja, hebben we ook al gedaan. Ja. Met Van watervissen? Nee, van Terneuzen. Dan laden we de fietsen op in Terneuzen. Dan varen we naar Bresjes en dan gaan we daar fietsen. Ja. Dat is ook een manier om in Bresjes te komen. In feite, als je het kan verzinnen en het kan, dan doe je dat. En het kan veilig. Maar dat moet je wel van tevoren aanmelden. Ja, dat is wel zo makkelijk. Dat is wel zo makkelijk. Mensen die aan belangstelling hebben. Je hebt er een eigen website. Ja. Wanneer ze gewoon Google... Als je Carlot intoetst, dan krijg je... Dan kom je al heel aardig in de buurt. Ja. Hoe lang ben je er nog de Carlot? Een jaar of 6, hè? Een jaar of 6. Ja. En want als je die filmpjes zag, dat bordje ziet er fantastisch uit, maar... Ja, maar dat gaat niet vanzelf, hè? Nee, maar daar heb je dus al die vrijwilligers dan toch wel voor nodig. Ja. Dat hebben we wel met verschillende mensen. Ja. Gaan wij daar aan het werk. Ja. Ik zag ook nog een foto ergens op internet. Er zijn de Carlot liggen, met zeg maar nog 4 andere Carlots. Ja. Dat was eigenlijk een reunie van reddingsboten. Ja, van de Carlots. wij hebben, daar zien er 5 van. Ja. Die varen nog allemaal. En de Carlot-klasse is binnen de reddingwereld toch een apart iets, zeg maar. Ja, is het echt iets... Dat zijn de havenreddingboten, weet je wel. Ja. Zoals je in Bresjes de Javazee had. Ja. Zo had in de Noord de Carlot-klasse. Ja, dat was toen in Lelystad zeker, hè? Dat is allemaal bij elkaar waren, nee? Nee, in Lemmer hebben ze een keer alle 5 gelegen. Ja. Regelmatig, ik heb er al eens een keer genoeg in Terneuzen gehad. 4. Maar de 5e dan nog net niet. Ja. Maar heel af en toe dan proberen we ze wel allemaal bij elkaar te hebben. Die Carlot die is dan ooit naar Terneuzen gekomen. Ja, die is niet op een trailer gekomen, die is zelf gevaren. Ja. Wie heeft er toen gevaren? Nee, je meldt dat niet. Je dacht, ik heb hem gekocht. Of we hebben hem gekocht. Nee, het is elk jaar, we zijn lid van de ORG, de Oude Reddingglorie. En dat is een clubje, daar zitten alle oude reddingboten bij aangesloten. En die hebben jaarvergadering in Lemmer. Ja. Dus dan hebben we tegen de vorige stichting gezegd van nou, kom naar Lemmer en daar doen we de overdracht. Ja. En dan hebben we de schipper van een zusterschip gevraagd om hem het eerste naar Terneuzen te varen, zeg maar. En dan zien in Scheveningen er een heleboel nieuwe vrijwilligers van de stichting Carlot, zoals die nu is, in Terneuzen. Zijn daar aan boord gekomen en dan zijn we met het clubje. En dan werden we verwelkomd door zo'n ultratug sleeboot met zo'n grote spuit erop. Dat was leuk. Kees, is het ook wel eens gebeurd dat je aan de wal zat, dat je niet mee was of dat je een klusje had voor een ultraschip. Maar dat ze je baande van, nu ben ik aan het varen met dat ding, maar Kees, hoe moet dat nu? Nee, gelukkig niet. Nee. Dat is allemaal... Want dan wordt de redding op afstand. En Nee. Nee, dat wil ik niet. Degenen die aan boord zijn, die moeten dan zelf maar... het zelf klaren. Ja, die moeten dat zelf klaren, ja. Maar is er iets spannends meemaken? Kijk, Nee, ook niet. Je moet goed voorbereiden. Ja. Ik heb wel commentaar natuurlijk. Ik vaar wel mee. Ja, ook al zijn je, ben ik niet aan boord, vaar ik wel mee. Ik hou het weer in de gaten, ik hou het tij in de gaten. Maar een ander moet het dan wel doen natuurlijk. Ja. Maar je zei van iedereen in principe dat ik met die boot wil varen of wat dan ook. Maar zo simpel is het toch niet. Je moet dan toch... Je bent toch ook wel verzekeringswerk en zo. Het lijkt me toch dat je toch... Ja, je moet wel je papieren hebben. En wat je ziet, je zal in feite altijd langs... we hebben een 3-tal beroepsschippers, zeg maar, die echt, waarvan je zegt, die hebben de papieren en de kennis om hun naam ermee te kunnen schrijven. Zo goed kunnen die ermee varen. Ja. En dan moet iedereen die erop wil gaan varen wel langs. Ja.
En dan kijken we niet alleen naar wat voor papieren dat je hebt, maar ook of dat je weet hoe het werkt. Ja. En hetzelfde geldt voor machinisten, want we vinden het ook belangrijk dat we hebben altijd een schipper en een machinist aan boord. Ja. Ja, machinist is op dat schip zeker zo belangrijk. Ja? Ja. Ja, dat is... Je zegt zeker zo belangrijk. Hoe belangrijk is die? Ja, omdat het allemaal oud materiaal is. Dit is van 1959 gebouwd, dat schip. Ja. Dus degene die aan boord komt, daar kan er wel eens iets fout gaan. Hè? Die moet dat dan toch wel oplossen. Ja, ja. Dus je moet ook wel iemand hebben die had ervaring heeft en Ja. met oude spulletjes. Met oude spulletjes om kan gaan. Ja. Over oude spulletjes dan niet. Daar kom ik even terug op dat je vertelde dat die kalot, want het is niet zomaar iets, je had een onderdeeltje nodig en je belde. Ja, dat is wel een leuke anekdote. Ja, ik had een onderdeeltje nodig en dan ga je zoeken. Ja, en dan kon het, in één adres in Nederland zag ik het, dus ik bel daar naartoe. Ja, en die zegt, nou, ik lever niet aan particulieren, sorry. Ik zeg, ja, dat is voor de Carlot. Oh, dan doe ik het in een envelop. Dus dan wordt het opgestuurd voor niks. Voor niks? Omdat, ik kwam uit Friesland en daar heeft die boot zoveel goodwill. Ja, zoals voor de Carlottes, alsjeblieft. Ja. Dat is wel bijzonder. Ja. De Carlot ligt in Terneuzen. Is er een nieuwe Carlot gekomen of zo? Bij de reddingsmaatschappij? Nee, dat niet. Nee, er is maar één Carlot. Ja. Die worden vernoemd naar de schenker vaak. Hè? Ja. Dus Carlot is geschonken door iemand. En die heeft dan gezegd van ik wil dat het die naam heeft. Ook wel een anekdote, want de Carlot ging naar de Schelling. Maar de Carlot is geschonken door Carolina. En Carolina was lesbisch. Een kunstenares uit Amsterdam. En die heeft dan gezegd van ja, de familie was het daar niet zo mee eens. Mijn geld gaat naar de reddingmaatschappij. Die zat toen in Amsterdam. Ze had verder niks met de reddingmaatschappij. Maar mijn geld gaat naar de reddingmaatschappij. Dus niet voor de familie. En die moet heten naar Carolina en Lotte. Ja. Dus zo is de Carlot. De Carlot, zo is die naam gekomen. Dus, Want op de Schelling wilden ze eigenlijk dat die Brandaris zou heten. Omdat daar traditioneel alles Brandaris heet. Zeg maar. De reddingboot Brandaris 1, 2 en 3. Ja. Dat zou eigenlijk... Maar de schenkster heeft het bepaald. De schenkster bepaalt het, ja, die betaalt. Hè. En zo is het. Ja. En zo hoort het. En zo hoort het. Stel nou voor dat er mensen die naar deze uitzending kijken en zeggen van ik ken altijd iets met die jij had, of dat lijkt me toch wel. En kun je nog vrijwilligers gebruiken? Ja. En voor onderhoud, voor opstapper, voor meevaren of allerhande? En voor allerhande. Ja. Het is natuurlijk doordat we zo'n club hebben en best wel veel aanvragen om te varen. Varen niet veel? Ja, natuurlijk door de corona hebben we heel veel minder gewone activiteiten gedaan, maar vooral veel asverstrooiingen. Maar nu komen ook weer de Skyline-tochten erbij, de zeehondentochten, de evenementen. Ja, dan is het wel fijn om wat grote vijver actieve vrijwilligers te hebben. Ja. Ook dan helpt denk ik dat die mensen gewoon eventjes de Carlot moeten intoetsen. Komt ze op de website, staat alles op. Er staat alles op, kunnen zeggen eventueel, kunnen ze er één aanhouden. Ja, met het einde van deze uitzending. Is er nog iets, Kees, hij zegt, nou, maar meneer zo zitten praten, maar daar wil ik toch nog wel even kwijt over de Carlot. Nee, over die boot, ja, die is nou 6 jaar in Terneuzen. Ja, ik kan daar wel een boek over schrijven, over het schip, eigenlijk. Ik ga het niet doen hoor, waarom niet? Het zou wel kunnen. Het zou kunnen. Ja, het zou wel kunnen. Ja. Er is al zoveel gebeurd en dan heb je nog niet eens. We hebben trouwens 1 professionele redding gedaan. Ja, welke? Dat moeten we even, dat willen we wel even weten. Ja, een duffe. Nou, we gaan altijd mee als bezemboot met de Antwerpen race. Ja, dat is een zeilwedstrijd. De zeilwedstrijd naar Antwerpen die al tientallen jaren gehouden werd. En als we dan terugkomen, dan is het al donker. Meestal is het al nacht dat we terugkomen. En sommige jachten die varen dan terug naar hun lichthaven. Dat is dan, kan Oostende wezen, kan Vlissingen wezen, Breskes. En jaren geleden, het is een jaar of 3 geleden zeker. Hoe heet het de ding ook weer? Dat gaat niet zeggen. Oh, dat gaat niet zeggen, oké. Dus die vaart er eentje voor ons, vaart die zo de plaat op. Aan de Grieten. Aan de Margaretha-polder. Ja. Dus recht tegenover de Grieten voert hij de plaat op. Dus we riepen wel de post op. Maar ja,
Die mensen stonden al gelijk te gillen, help, help, help. Dus dan moet je daar naartoe, dat is je plicht. Ja. Dus ja, we hebben een touw overgegooid. Ja, hoe het gedaan hebben, we weten niet. Maar ze hadden geen bolder om hem vast te maken. Dus ze hebben dat touw aan de mast vastgemaakt. En ja, we hadden er een grote snog aan. En die viel terug het water in. Die mannen, die waren met z'n zessen aan boord. Die waren ons heel erg dankbaar. Alleen hebben ze ons geen ene cent overgemaakt. Nee. Dat vonden we natuurlijk ietsje minder. Ja, maar dat is gebruikelijk, hè. Dat dus op zijn minste dankjewel, hè. Ja, dat is dan... Ja, maar dat was toch wel een beetje professionele redding. Toch. Blijkbaar, dus zitten we toch op 805. Ja, 805. Oké. Goed, ik ga het dankjewel, Hanneke, in ieder geval niet vergeten. Dank je dat je er graag gedaan. gekomen bent. Kees, vertel nog even. Danny, een laatste woord is altijd voor ons, voor de gasten, dat je zegt van nou, maar nog geen belangrijk puntje, dat schiet me nu op het laatste moment nog even te binnen, dat wil ik nog echt even weten. Nee, ik denk dat vooral is dat wij als doel hebben om mensen bezig te houden met een mooie bezigheid. Met een mooie bezigheid. Dus dat is... En degenen die gewoon zijn van niet actief in de stichting, maar ik wil toch eens met die boot meevaren, nogmaals. Neem contact op. Neem contact op. Ja. Gewoon googlen, de Carlot, en dan komt ze bij jou eruit. Goed, dan gaan we afsluiten. Dit was weer een aflevering van Scheldemonder. Ja, zoals al gezegd, en zoals jullie hebben kunnen meemaken vanuit de huiskamer, hele enthousiaste vertellers over een hele speciale boot. Misschien moet je toch nog maar eens een keer naar die website kijken, want die Carlot is toch iets aparts. En wat we ook weer weten, is dat er natuurlijk toch ook weer een evenement is waar we misschien hier in het Westen niet zoveel van wisten, maar zo'n sloepenroeiwedstrijd, bijvoorbeeld Breskes-Terneuzen, is toch ook eens even om in de gaten te houden. Ook daar is de Carlot bij. En moest je dus de Carlot, de haven van Breskes, wat die regelmatig doet, binnen zien lopen met de vlag halfstok, dan gaat het dus om een asverstrooiing. Bedankt voor het kijken en graag weer tot de volgende aflevering van Scheldemonder.